business case had ik sowieso al zelf helemaal gemaakt. Dus ik wist eigenlijk al wat ik wilde zeggen. En ik heb volgende week tentamens. Dus ik heb gisteren heel erg hard nog even de tekst een beetje voorbereid. Maar ik denk dat dat allemaal ook wel heel erg vanzelf moet gaan. En als je weet wat je verhaal is, dan wel goed komt. Nou, ik vond het persoonlijk wel goed gaan. Je weet wat je gaat zeggen, dus dat is niet al te lastig. En daarna moet je een business case met een groepje gaan maken. Nou ja, dan weet je natuurlijk niet met wat voor... Weet je, je kent ze al wel een beetje, maar je weet niet hoe gaat iemand in een groep zijn. Wilde je alle eer opschrijken, bij wijze van spreken. Maar dat ging eigenlijk wel heel goed. De dynamiek was leuk. Dus ja, dat is eigenlijk naar mijn idee allemaal goed gegaan. Ik denk dat dat de kracht is, echt van CEO for One Month. Dat je in gesprek kan gaan met mensen op directieniveau. En dat zij jou directe feedback kunnen voorzien van waar jij beter in kunt worden. Dus daar vind ik echt gigantische meerwaarde zitten. Het is toch altijd wel even spannend, zeker met de business case die wij net gekregen hebben. Want je hebt nou, een uurtje, net iets meer misschien, om dat allemaal uit te werken. En ja, tuurlijk, je kan dat allemaal niet perfect doen. En er zullen altijd dingen zijn die je moet improviseren. Maar nee, ik was er wel enorm trots op. En uiteindelijk, weet je, je weet wat je wil vertellen. Dus dan is het gewoon een kwestie van daar gewoon lekker met zelfvertrouwen staan. En dan komt het allemaal wel goed. Het is een setting die je niet elke dag meemaakt. Het is natuurlijk wel super interessant om eigenlijk van zo'n team feedback te mogen ontvangen. Ja, een geweldige kans eigenlijk, kan ik er alleen over zeggen. Ik had het niet helemaal verwacht, want ik bedoel, al de kandidaten en de finalisten die waren zo ongelooflijk goed. En iedereen was zo enthousiast en zo ambitieus. Dus weer het zijn, ik had het niet helemaal verwacht, maar ik ben zo enorm blij en ik kan echt niet wachten om te beginnen.